eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Deze documentaire vertelt het levensverhaal van Eugène Dubois. Een wetenschapper uit het Zuid-Limburgse IJsden die eind 19e eeuw naar Indonesië trekt om als eerste ter wereld gericht te gaan zoeken naar de fossiele resten van Pithecanthropus erectus, een prehistorische aapmens waarmee hij het gelijk van Darwin zou aantonen. Dit is het verhaal van de zoektocht naar de missing link, de ontbrekende schakel tussen mens en aap. Wanneer Dubois eindelijk in Indonesië is, dan gaat hij op zoek, zodra hij zijn handen vrij heeft vanuit het leger, naar de Pithecanthropus. Na een reis van enkele weken komt Eugène Dubois op 11 december 1887 met zijn gezin aan op Sumatra. Kort nadat hij op Sumatra aankomt, gaat hij onmiddellijk naar de grotten van de Padangse bovenlanden om naar fossielen te zoeken. Het idee was in die tijd dat onze verre voorouder in grotten leefde. In Duitsland had men de Neandertaler gevonden, in België de skeletten van Spie, in Frankrijk de kaak van La Naulette. Grotten zijn een interessante plek om te beginnen te zoeken, omdat in grotten verzamelt zich materiaal wat er niet uitkomt en wat toch relatief beschut ligt, afgedekt wordt en daardoor goed fossiliseert. Hij vindt in die grotten van de Padangse bovenlanden ontzettend veel fossielen. Helaas, die fossielen zijn te jong om onze voorouder te herbergen. Hier heb ik een kies van een olifant. Alleen deze olifant leeft nog, dus kan nooit onze voorouder hebben. Hoewel die ontzettend veel fossielen heeft, is het toch een beetje mislukt. Dan krijgt hij ondertussen bericht uit Java van interessante vondsten die hem nopen om die kant op te gaan en daar te gaan zoeken. En daar is hij dan uiteindelijk ook succesvol. In 1890 besluit Dubois naar Java te gaan. Daar zijn de kansen om de missing link te vinden volgens hem veel groter. Ondanks dat Dubois op Sumatra niet vindt wat hij zoekt, vindt hij wel een heleboel fossielen. En dat is erg belangrijk voor hem, want hij heeft een lobby opgezet om te proberen vrijstelling te krijgen van zijn werk als legerarts. Dat belemmert hem. Tot nu toe doet hij zijn onderzoek helemaal in zijn vrije tijd, maar hij wil het natuurlijk fulltime doen en hij wil ook graag ondersteuning krijgen. Dubois schrijft een heel listig artikeltje. Een artikel over de wenselijkheid om paleontologisch onderzoek te gaan doen in Nederlands-Indië. Hij begint te zeggen van kijk eens, de Fransen hebben al iets, de Duitsers hebben al iets, de Engelsen zijn in Brits-India bezig. En als wij niet snel iets doen in Indonesië, dan lopen we achter in het vak. En ik heb al aangetoond dat er fossielen zijn in Indonesië, dus de mogelijkheden zijn er. Aan het eind van het artikel zegt hij ook nog, nou als je nu toch aan het zoeken bent, misschien vind je dan wel een overgangsvorm. Zijn superieuren trappen in het nationalistische gevoel dat hij hier opwekt en stellen hem vrij van militaire dienst en zijn opdracht wordt het zoeken naar fossielen. He began this marvelous scientific process whereby we've already discovered 5 different species of humans. This is a human being, Homo erectus. And I think it will go on. More will be discovered. But he really showed the way. Dubois gaat iets doen wat nog nooit iemand voor hem gedaan heeft. Hij gaat in de oevers van de rivieren graven.
In die oevers komen lagen aan de oppervlakte waarin botten zitten van uitgestorven dieren. Dus als je nou je voorouder wil vinden, moet je in die lagen gaan zoeken. Een van de locaties waar hij gaat graven is langs de rivier de Solo, bij een dorpje met de naam Trinil. Het eigenlijke graafwerk wordt niet door Dubois zelf gedaan, maar door enkele tientallen Indonesische dwangarbeiders, die onder leiding staan van 2 corporaals der genie, Gerhardus Kriele en Anthonie de Winter. En al vrij snel lijkt Dubois' geluk te keren. De eerste vondst die Dubois doet, die er echt toe doet, is een klein stukje van een kaak. En als hij die ziet, vondst doet hij bij Kedung Brubus. Hij heeft ondertussen de grotten verlaten en is langs de rivieren gaan zoeken. De rivieren kun je die stratigrafie ook goed zien, uitgeslepen door de rivierbetting. Dus hij weet precies in wat voor lagen die daar zit. En hij vindt dan dat stukje kaak, een klein stukje tand er nog in. En hij denkt, ik heb het. Dit is mens. Dit is wat ik zoek. Dit is waarschijnlijk de Pithecanthropus. En is er eigenlijk al van overtuigd, ik heb gevonden wat ik zoek. Alleen het fragmentje is zo klein, zo onooglijk, dat hij ook weet, en dat is toch wel op zich heel bijzonder dat hij dat zich onmiddellijk realiseert, dit is niet genoeg. Als ik hiermee naar de wereld ga, dan lacht iedereen me uit. Dubois heeft vele foto's gemaakt en daarvan hebben we nog vele glasnegatieven. Hier heb je zo'n glasnegatief. En met behulp van die glasnegatieven kunnen we zien hoe die opgegraven heeft. Je hebt de negatieven die gemaakt zijn als illustraties voor zijn colleges. Je hebt de foto's die hij gemaakt heeft van zijn fossielen. En je hebt de foto's uit Java. Het grootste deel heeft hij zelf gemaakt toen hij terug was in Nederland. Hij was helemaal niet tevreden wat andere fotografen deden aan fotografie met zijn fossielen. Hij wou dat allemaal zelf doen, zelf in de hand houden. Hij wou precies, exact die foto's goed hebben. En dat kan je alleen maar zelf doen als je een beetje Pietje precies bent. Dus hij bouwde zelfs een camera voor dat doeleinde. De foto's in Java zijn over het algemeen door een fotograaf gemaakt op bestelling. Zijn wel ontzettend belangrijk, want die geven ons een beeld van het Java dat Dubois heeft gezien. En deze, hier kan ik zelfs de mensen zien die hem helpen bij het opgraven. Bij een klein gehucht, Trinil, begint Dubois in 1891 te graven. In augustus vindt hij meteen een kies. Een kies die een beetje aapachtig is, een beetje chimpansee-achtig. Een kies die duidelijk niet van een gibbon of een andere aapachtige is, maar van iets wat tussen aap en mens in zit. Dubois denkt van, ik heb een kies van een fossiele chimpansee, een Anthropopithecus. Anthropos is mens, Pithecus is aap, van een fossiele mens-aap. Ada apa? Buah gigi Tuhan. Gigi Tuhan. Bij hetzelfde dorpje Trinil, in dezelfde laag, vindt hij een maand later een schedelkapje. Een schedelkapje dat wat herseninhoud tussen de mens en de apen instaat. Tuhan, ada sesuatu.
Dubois denkt dat het schedelkapje bij de kies hoort en denkt nog steeds dat hij een fossiele chimpansee heeft, een Anthropopithecus. Itaru sama kura-kura. En op het moment dat hij dit schedelkapje gevonden heeft, is hij nog niet zeker van wat hij nou precies heeft. Hij denkt dat het een vroege chimpansee-achtige is. Dus hij schrijft aan zijn vriend Max Weber in Nederland: stuur mij een chimpanseeschedel ter vergelijking op. Het duurt bijna een jaar voordat Max Weber een schedel in handen heeft en naar hem toe kan sturen. Aan het eind van het jaar waarin Dubois de kies en het schedelkapje vindt, is de regentijd. En dan moet hij ermee stoppen. Een jaar later gaat hij natuurlijk verder met opgraven en vindt hij in dezelfde vindplaats, in dezelfde laag, een dijbeen, waar je duidelijk kunt zien dat het individu waar het toe behoorde rechtop heeft gelopen. De hoek die het gewricht aan het dijbeen maakt met de heup kan niet anders dan tot de conclusie leiden dat het dier rechtop moet hebben gelopen. Het is recht, het is menselijk en niet zoals bij apen een beetje gebogen. Apa itu tadi? Berhenti memukul. Kamu kena sesuatu? Ada apa di situ? Benar kamu kena tulang. Saya tidak sengaja, Tuan. Dubois denkt nu dat het dijbeen bij het schedelkapje en de kies behoort en denkt nog steeds dat hij een fossiele chimpansee heeft, een Anthropopithecus. Maar omdat hij het rechtop liep, noemt hij het erectus, een Anthropopithecus erectus. Uiteindelijk legt hij al die fossielen natuurlijk naast elkaar. Hij vergelijkt de fossilisatiegraad en besluit, ja, dit is toch echt allemaal uit dezelfde laag. En zo dicht bij elkaar, het kan misschien wel een beetje verspoeld zijn door die rivier, dat moet van hetzelfde individu geweest zijn. Daar zijn we het nu misschien niet meer helemaal mee eens. En zelf is hij op het einde van zijn leven daar eigenlijk ook aan gaan twijfelen, omdat bleek uit de fossielen die later zijn opgestuurd door Kriele en de Winter, daar zaten ook nog dijbenen bij, van dezelfde locatie. Ja, en als je meer dan 2 dijbenen hebt, welk dijbeen hoort er dan bij het schedelkapje? Maar dat doet er uiteindelijk allemaal niet toe. We hebben 1 soort te pakken die tussen mens en aap instaat. Pithecanthropus erectus. He found a skull and a femur and a jawbone. Massively built, very tough. As we now know, it was Homo erectus, who'd spread all over that area, all over Asia and the Far East, and stood erect and was really very like us, and an advance on Neanderthal. Dubois is natuurlijk heel blij met zijn kies, zijn schedelkapje en een dijbeen en wil daar een artikel over schrijven. Hij begint het te beschrijven als een fossiele chimpansee, een Anthropopithecus erectus, een rechtopgaande chimpansee.
En dan realiseert hij zich, dit is geen mensaap, dit is een aapmens. Hij draait de naam Anthropopithecus om en maakt er Pithecanthropus van. Pithecus is aap, Anthropos is mens, dus het accent komt nu op mens te liggen. En daarvan maakt hij een mooi boek, dat heet Pithecanthropus erectus, eine menschelijk enige Übergangsform aus Java. There it was. He found it. He found Homo erectus. And I like it. It ties up the whole story that the great champion of Darwin on the continent, the swashbuckler Ernst Haeckel, he wrote to Dubois saying, "Congratulations to the discoverer of Pithecanthropus annulus from its inventor." So speechless ape man Haeckel was immediately claiming it for himself. Haeckel heeft verondersteld dat tussen de aap en de mens nog iets tussenin moet zitten. En hij heeft dat genoemd de Pithecanthropus alalis. Pithekos voor aap, anthropus voor mens en alalis die nog niet kon spreken. De vorm die tussen mens en aap in zou hebben moeten staan. Uiteindelijk vindt Dubois zijn Pithecanthropus. Maar hij zal hem niet alalis noemen, maar erectus. Hij is zelf heel deskundig op het gebied van het strottenhoofd en hij weet dat hij op grond van de fossielen die hij gevonden heeft nooit zal kunnen beslissen of dit dier werkelijk heeft gesproken of niet. He was the world's expert by then on the evolution of the larynx. He knew all about the voice box, who could speak and who couldn't. And this was a very, very talkative hominid. Homo erectus could certainly speak. Hij weet wel dat het dier rechtop heeft gelopen en daarom noemt hij hem Pithecanthropus erectus. Na de vondst van de kies, het schedeldakje en het dijbeen hoopt Dubois meer fossielen van zijn aapmens te vinden. Hij graaft nog 3 jaar verder in Trinil, waarbij tienduizenden dierlijke fossielen worden opgegraven. Maar zijn verdere zoektocht naar Pithecanthropus is tevergeefs. In het jaar 1895 besluit Eugène Dubois met zijn gezin terug te keren naar Europa.